Fabienne en haar mem roen de 4 mijl van Greens en hellen sa jild op voor de bannenafdeling van het UMCG. Fabienne kreeg in juli 2023 een slim scooterongeluk, waarbij haar linkervoet haster aan moest. Na een lange revalidatie gingen mem en dochter een weekend de uitdaging aan. Goed, het voelt me echt reuze mij. Het ging echt goed en dan steen ik hele grote boeten, maar hoe vier dat weer, dus dat vind ik wel fijn. Want dan wist nog, ik ben op een helft of ik ben nog 2 kilometer. Fabienne is een inspiratiebron voor haar buurvrouw Lisette Hiemstra. Zij is ongeneeslijk ziek en komt terug Fabienne op het idee om te jaren met haar dochter Lisanne ek de 4 mijl van Greens erin. Ze rennen de tocht binnen een uur. Zwier, maar ik fantastisch mooi om mij te zien. En we hadden echt een hele leuke tocht beleefd. Zo nou en dan wat regenwaterdruppen, maar het was gewoon leuk. Mooi, al die mensen aan de kant, hier en daar muziekonderwijs. Fantastisch. Lisette en haar dochter helden zo'n €3.000 op voor het ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten. De finish helje wie snijdt een beetje in Greens dan ek een mijlpaal. Ik wie heel grutsk op haar en natuurlijk ik op mij. Maar zie zei ik, mem, ik ben zo trots op uw mem, want ik hier nooit verwacht dat uw mem een binnen een uur rennen kon. En dat hebben we toch maar gedaan. En ja, dan ben je gewoon trots op elkaar, omdat dat we dat toch samen doen hebben. We hebben eraan en als het wat zeer begon te doen, dan hebben we eraan. En als we weer bijkomen, dan gaan we weer erin. Als dan nog die finish komt, dan denk ik wel dat ik wel even die in, ja. Dat is gewoon fantastisch, vooral op ons Fabienne verzel. Als dan just wat ze wij kwamen is wat ze mij maken had en hoe die voeten bielei, dan dat ze dit toch doet. En maar haar ontzettend trotsettingsvermogen, want ik bedoel, gang echt niet al even zelf, maar ze had toch opred. Dus ja, echt fantastisch. Gewoon super trots op haar. De 4 mijl helje is voor Fabienne en haar mem speciaal. En ze helje er ook een groot bedrag voor het goede doel mee op. 6.069 en 24 cent. Is dat verwachten? Nee. Nee, ik hier net zo volle verwachten, nee. Dat weer natuurlijk voor de kinderafdeling, omdat ze daar het grootste gedeelte lijn had. Nou, wie had ik maar de kinderafdeling online, hè, wat kan broeken. Nou, Sabitza komt er een extra buidelstoel, echt voor de hele lietse babytjes die daar lezen. Maar ik vooral voor de pubers dat we iets betekenen dat voor de pubers iets georganiseerd worden die daar lezen moeten. Dus het komt Sabitza goed terug. Volgt die weer? Dat weet ik nog net. Nee, dat nog een besjen? Ja. Ik zal net zeggen dat ik dat net doe. Ik denk alleen dat ik meer in wandelevenementen ga. Maar er zijn een hele grote leuke wandelevenementen en die kerst natuurlijk ik snel oprennen. En mochten dan mensen wezen die zeggen van wie wil die nog steeds steunen, het geld blijft naar de vrienden van Nijsmellingen gaan.